Ik weet sinds 2016 dat ik een hersentumor heb. En nou ja, dat had dus heel leven natuurlijk wel op de kop zetten. In het allereerste begin dacht ik van, oh jeetje, dit is net best, ik ondeer. En dat had natuurlijk ook wel heel lang onze huishouding beheerst. Vanuit mezelf ben ik eigenlijk wel iemand die net heel gauw bij de Pakendel zitten gaat. Dus ik hier eigenlijk naar het eerste jaar hier, toen ik een beetje wist wat voor tumor had ik hier. Ik had een hersenvliestumor. En ik heb een gigantische grutten en een litsen. En daar ben ik voor onder behandeling in Leiden. Ik zoiets van, ja, het zal je wel. Ik kan twee dingen van. Ik kan achter de ruimte zitten gaan of ik kan iets betekenen. En nou, ik ga eigenlijk voor het lijst kozen. Ik wil iets betekenen. En zo ben mijn man en ik dus, hebben de allereerste keer hebben wij een wandeltocht meegedaan van Stichting Stop Hersentumoren. En daar hebben we toen zo'n heel €1000 together mee ophellen. En nou, ik ben inmiddels 2,5 jaar verder, denk ik. Ik ben in 2020 begonnen met de acties. En we zijn nu 2020, ja, dus 2,5 jaar verder. Nou, een van mijn bekendste acties is Blikje Dopje. En ja, daar heb ik inmiddels meer dan €5000 mee ophellen. Maar ook dat in heel Nederland en eigenlijk door heel Friesland en Grains en Duitsland plakken binnen ze dus dopjes van me inzamelen. Ja, nou dat hier ik dus net dromen kennen. Echt net. Dus dat vind ik wel heel bijzonder. En ja, dat blikje dopje is op zich natuurlijk sowieso heel leuk, want dat is eigenlijk waar ik dagelijks mee bezig ben. Het zij via Facebook, maar af mij de blikjes in elkaar te stampen, dopjes sorteren. Mijn buurjongens hebben van mij van de benzinepomp van mij een blikje machine maken. En daar tril ik de blikjes in en de compressor, de luchtdruk die plaatsen vind. En dan sorteer ik ze en dan komen ze in de bakken die bij mij op het heem stonden. Ja, wat doe ik dan nog meer om die €100.000 bij elkaar te krijgen? Nou ja, na je week hebben we een hele grote bingo in Theater Sens in Dokkum. En daar had 2 vrienden van mij die helpen mij daarbij. De ene die had om sponsorgeld en cadeaus achterom geweest. Ik zelf hier op Facebook een berichtje om nou Egbertspunten bij elkaar om naar mij te sturen. Nou, daar had ik dus een hele prutte van gekregen. Ik ben boven verwachting, maar ik cadeaubon, andere dingen die mensen maar kwijt wonen om mij. Nou, die hebben ze mij dat stuurt en die heb ik besteed bij Blokker aan prijzen. Dus dat is al je voor het goede doel. En samen met mijn man en 2 vriendinnen en onze zoon gaan wij in juli de Col de Garbier in. Dat is echt een tocht voor Stichting Stop Hersentumor. En dan gaan wij 19 kilometer de berg op rennen. Daar hebben wij met ons 5 hebben we dus zo'n heel €1000 nodig. En dat hopen we dus eigenlijk echt nog bij elkaar te krijgen. En daardoor hebben we natuurlijk acties. En ja, we zien maar hoe ver hierover komen. Ik wil je nog heel graag heel lang omstappen. Met mijn paak en pepperzezers. En zeker met ons band. Dat vind ik sowieso heel erg belangrijk. En samen hoop ik dus nog heel veel acties te doen. En één daarvan is dat we op 28 juni de Walk for Brains organiseren. En die vind ik eigenlijk wel heel speciaal. Omdat we vanuit de donkere nacht naar de opkomende zinnen rennen. En waarom vanuit de donkere nacht? Nou, als de diagnose hersentumor krijgt, of kanker, of wat dan ook maar, dan denk je dat steerkost. Dat is, ja, dat is een ding wat zeker is. Dat beheerst je leven op dat moment zodanig, dat het eigenlijk net het licht vinden kist. En dat is dan na een periode van een jaar, 3 kwartier, denk ik van, ja, ik hoop dus dat ik in die schemer vinden kan dat er oplossingen komen voor de ziekte, of dat ik opereren worden kan, of wat dan ook maar. En dat is kans haast op genezing. Nou ja, en dan is het mooi dat dan de naaie dij aanvaren mag. Het licht.